Ja? Draai. Oh, hier is er een. Zo is er een. Had hem? Ja. Dat ik hoor weer niet. Wat? Mensen willen ik een Pokémon Go. Had Tirza van mij erop zetten op de telefoon. Een dikke shout-out hier even naar Tirza. Jo. Nou, dan ga ik gewoon steeds erin, hè? Want dat is de bedoeling bij dit speeltje. En ik ga jij dat in de Prinsentuin, dat er echt een kakofonie is om een meisje die Pokémon Go spelen. De stroepels steken gewoon de meesten heen die Pokémon Go moet spelen. Dus denk je er nog heen? Pokémon. Ja, er zijn al zoveel mensen overleden daardoor. Ja, Pokémon Go is een hartstikke leuk speeltje. Het is augmented reality, wordt het genoemd. Augmented reality. Daar heb ik echt een goed Fries woord voor. Doe? Ja, dat is waar, joh. Augmented, wat is dat? Ja, maar het is niet... Oh mijn god. Wat is dat dan? Is het niet sexy? Of, Ik vind het niet erg sexy, nee. Dit is een verrekke realiteitsspeeltje. Dat betekent dat je gaat schermen en ja, je herinnert om jou een keer een interactie doen, maar wat je op je scherm ziet. Maar hier staat Jan en je gewoon zeggen, en die zag daar hier in de hoek op. Dat weet ik wel, maar verder niet. Ik ga het even verstaan, maar ik ga het even verstaan van telefoon. Ja, is hier nog wat leuks te vinden of niet? Oh, wacht even, ik moet even een paar ballen binnenhalen. Een ei, bliksem. Hier niks, maar we hebben net, wat hebben we net allemaal gevangen? Ja, van alles. Een slowbro, ratata's, pidgeotto's, sparrows. Ik word echt trots in, joh. Want het wordt heel niks met mijn... Want bij level 5 kun je toch pas met 10 Ja, of zo spelen? Met de gym, ja. We hebben er één geprobeerd, maar dan kom je uit slag. Nou, dat is echt een mooi uitlijn, want ik zie het zelf ook met die fotjes inderdaad. Als het in is dus ongeveer 10 meter, 12 is 400 meter en wat weer nog treden? Een kilometer. Kilometer zo? Ja. Hallo mevrouw, hebt u hier ook Pokémon beestjes gezien? Geen idee waar je het over hebt. Nee hè? Nou, tenminste, ik weet er iets van, maar nee, ze liggen hier niet. Niet bij mij aan boord, laat ik het zo worden. Nee. Ik moet nou weer scannen. Hé, dit is een dik beest. Pak hem. Slowpoke. Wow. Oeh, dit is een mooie. Dit is mooi dit hè? Allee. Meneer, ik heb net een Slowpoke gevangen met Pokémon. Zo, Een Slowpoke, echt ongelooflijk. 600 XP. aangehoord op die Pokémon. Ja? Volgens mij hangt hij aan de onderkant van de boot. Dat meent u niet. Zal ik even Ik denk kijken? dat je even moet duiken, want hij is hier onder tegenaan geplakt. Ja, daar is ze. Ja. So did you go to tour? This is a gym, a place where you test your skills at Pokémon battles. It looks like you know. Ben je bij level 14? Maar hoe lang speel je dan al dan? Donderdag. Donderdag? Hoe kon je nou zo snel? Ik ben nog even 4. Deze mensen. Deze mensen die zijn echt. Slepen me mijn huis uit. Nee, serieus? Gewoon binnen in de stad vind je veel spots onder het water. De grachten vind je bijvoorbeeld heel veel waterpokémon. Gym, maar zit je nu in die gym dan? Ja. En wat kun je dan doen in de gym? Vechten, sterker maken en hoe sterker die wordt, hoe meer poppetjes erin kunnen. Nu ben je aan het trainen. Nou, zo pak je al die gyms. Ja. Mensen kunnen hem ook weer stelen. De Frommes kun je dus in level 14 gewoon. Dat is echt unbelievable. Dan haast ik gewoon niks hoort dan deze, dat is onderin best denk ik dan. Of dan ben je gewoon een heel goede vanger. Ja. Kan ik hè? Dat heb ik bij Stinken vroeger, want in Harkema is dat piekenvangers. Oranje. Heel druk. Ja. De Wild Rata. Ja, die. Ja, wat zijn welke levels zit jij dan? Bijna level 8. Bijna level 8, zo. Bijna level 10. Dat is wel heel raar, hè? Pokémon. Ja, het wordt garage. Speelst du Pokémon? Nee, Nee? nee. Ja, net al. Maar ik kan een Lego, hè? Is het een Lego? Nu ben je dan net om Binnen tafel. van, net van de Pokémon generatie. Nee? Nee. Oké. Nou dan praat ik direct met je. Nou, ik ga level 4 nog net hellen. Maar ik denk gewoon het 40 ster. Voest nog een leuk filmpje dan een tour omheen. Als er meer van zien voor mijn Pokémon Go avonturen, dan mag je gewoon even abonneren. En dan zoek je weer om in level 4.